ik ben Reense Poortinga. We zijn hier in Boerum bij de Nieuwjaarsduik. Hier is geen publiek joet. We zijn mooi met z'n beiden west, Jelle Boerema en Reense Poortinga. We hadden het net oersleen dit hier. Ik doe het joet voor de 23ste keer. En Jelle doet het voor de 22ste keer. De Nieuwjaarsduik, de 23ste keer. Corona-proof. We hebben blikkenkring van Scheveningen, jongens. Dus we moesten echt wel wat doen. Die hebben we dus heen gegeten. En wat komt er uit dat blik bij? Daar komt een gebed uit. Oh, wat valt daaruit? Jongens, daar valt er niet water. Een gebed! Verdorie, had ze er een gebed! Had ze er nog een gebed bij? Ja jongens, hoe kan dit? We hadden 12 Jelien naar Scheveningen West. Met een lidsploegje. En daar hebben we een nieuwjaarsduik gedaan. En daar was één persoon uit Boerum, ik noem maar geen namen. Maar die wie daar drok in de zee. En wie wien er al uit. En toen zei hij. Ik zei, wat doe je nog in de zee? Hij zei, ik zie je om mijn kunstgebed. Nou, ik zei, dan was het net leeuwen. Zang uit de zee. Ik zei, savolle water. Toch dus toen dat gebed nou nog zegt. Neem me weer voor. Yo. Go! Kijk maar, hè? Ah, heerlijk! Dit wie de 23e nieuwjaarsduik. Jongens, ik wens je hem alweer een gelukkig en een gezegend 21. En ik hoop dat we ooit hier bij mij een bergpubliek de nieuwjaarsduik weer organiseren. Bedankt.